Jeroen Hermkens moest er even op wachten, maar dan rijdt eindelijk de vrachtwagen met de Lito-snelpers de Smeebrug op. Hij is erg blij met de nieuwe aanwinst die zomaar in zijn schoot geworpen is. Ja, ik zat er niet op te wachten hoor, op zo'n pers. Maar ze moesten er van af en ze wilden hem zelfs slopen. Toen dacht ik, ja, dan kun je meter bij mij neerzetten. Dan ga ik hem wel gebruiken. Maar er komt heel wat bij kijken om zo'n apparaat in een werfkelder te krijgen. Het weegt alles bij elkaar zo'n 7 ton. Ja, je ziet, het is allemaal van het gegoten ijzer. Hoe zwaar dat allemaal is. Hè? In die tijd werd alles nog met gietijzer gemaakt. Dat is zo zwaar. Het apparaat gaat in stukken van de brug de kade op. Als een onderdeel valt, valt het uit elkaar en is de kade beschadigd. Jeroen heeft daarom in zijn kelder al de nodige voorzorgmaatregelen genomen. Nou, de vloer is speciaal gestort. Gewapend beton, dus dat zal wel lukken. Dat moet goed gaan. Stel nou de worst scenario. Hoe gaan we dan? En ook de transporteur Van Dijk heeft allerlei maatregelen genomen. Met een shovel gaat de bodem van de Lito richting kelder. Die bout heb ik even uitgehaald. Het vervoer blijft spannend. Omdat we het nu dadelijk ook op zijn kant de werfkelder in moeten gaan brengen. En het een beetje topzwaar is. Moeten we dus zien dat we het in bedwang houden. Al was het maar omdat Jeroen er snel mee aan de slag wil. De Lito snelpers is van 1927. Het is volgens de kunstenaar dan ook een heel bijzonder apparaat. Wat hem betreft een monument. Wat bijzonder is dat je... Dat je nog op ouderwetse manier liters kunt drukken, maar wel veel sneller. Dus het wordt een enorm apparaat waar je met 3 mensen aan moet werken. En dan kun je nog echt van steen geautomatiseerd drukken. En als de pers staat, moet er in september al mee gewerkt worden. Dan kunnen we ook de eerste lito's verwachten. Als hij tenminste de kelder in past.